Nou, het Citrusfijn gebouw, dat vind ik wel een mooi gebouw. Dat is een van de weinige gebouwen die nog echt intact is en die echt nog zoals in eer en historie is gebleven. Dat is een van de weinige die voor mij mag blijven. Voor de rest mag alles lekker plat. MVH is het stadshavengebied van de toekomst. Het groeit de komende jaren naar een bruisend stadsdeel met woningen, horeca, onderwijs en cultuur. Mensen gaan er werken, wonen en leren. Al 10 jaar werkt Hogeschool Rotterdam samen met de gemeente Rotterdam, het havenbedrijf Rotterdam en ondernemers in MVH aan de ontwikkeling van het gebied Merwevierhavens. Deze samenwerking heeft afgelopen jaar vorm gekregen in een leerwerkgemeenschap. 100 studenten van verschillende opleidingen werken 2 weken samen in teams. Ze werken aan opdrachten voor verschillende partners in het gebied. Vandaag starten we met de eerste dag voor de 2-weekse multidisciplinaire challenge. Voor studenten die gaan werken aan 5 opdrachten hier in het gebied. Het is een gebied op de grens van stad en haven. Spannend gebied, leuk gebied, echt in ontwikkeling. En de studenten gaan samenwerken in kleinere groepjes, multidisciplinair over de verschillende opleidingen verdeeld. Ik ben Erin en ik studeer Facility Management. Ik doe ruimteontwikkeling en planologie. Ik zit op een project van deelmobiliteit. Ik ben Monika Adams, ik ben architect. Ik ben Tineke van den Burg en ik ben van Voedseltuin Rotterdam. Ik ben Joyce en ik studeer ook Facility Management. Ik studeer ruimtelijke ontwikkeling aan de hogeschool. Ontwikkelen van buitenruimte, denk aan parken, maar ook havengebieden. En dat dan verbeteren voor de leefomgeving van mensen. Ruimtelijke ordening gaat ook onder andere over de hele openbare ruimte, dus onder andere verkeer. Voor de Merwevierhavens hier is een mobiliteitsvisie opgesteld. En daarin blijkt dat de gemeente wil inzetten op deelvervoer. Waarom ik voor dit gebied heb gekozen? Ja, ik ben al heel lang betrokken bij dit gebied, eigenlijk sinds mijn afstuderen al. De jeugd heeft de toekomst, dus het is belangrijk dat je ook hen mee laat denken over dit soort initiatieven. We hebben besloten om daaraan mee te doen, omdat eigenlijk wat het Keile Collectief probeert te doen, is de hele ontwikkeling die hier in MVH gaande is. Over 20 jaar moet het een bruisende woon-werkgemeenschap zijn, om die aan te jagen. Nou, ze zijn nu allemaal het gebied ingetrokken, om ook het gebied te verkennen. Tijdens de rondleiding zijn we langs de stadsbrouwerij geweest. Dakpark. De atelier van allemaal kunstenaars die hier zitten. En langs de voedseltuin. We hebben in ieder geval eventjes kunnen kijken hoe het gebied eruit ziet. Wat belangrijke aspecten zijn waar we misschien wel mee aan de slag kunnen voor het project. Dit gebied geeft daar eigenlijk invulling aan, hè? Die nieuwe relatie tussen stad en haven. En nog verder ingezoomd, de voedseltuin is weer een plekje in dit gebied. Ja, we hebben een aantal vraagstukken neergelegd. Onder andere, hoe zijn we zichtbaar in het gebied? Wat ontstaan is vanuit bewoners zelf, die eigenlijk voedsel wouden verbouwen voor de voedselbank. Wordt heel erg gewaardeerd. Nu leggen we kijken hoe dat eigenlijk naar een volgende stap kan. En daar hebben heel veel studenten werk en inspiratie voor nodig. De opdracht is eigenlijk nogal groot en dat is, gaat dit werken of niet? Dus wij zijn bezig met onderzoeken welke doelgroep nou gebruik wil maken van deelvervoer. Nou, ik ben daar wat kritischer op, want uit heel veel onderzoek is gebleken dat deelvervoer voor een heel klein select groepje mensen eigenlijk is. Dus de wens van bouwen voor elke Rotterdammer hier sluit niet echt aan op de mensen die dan daadwerkelijk gebruik gaan maken van deelvervoer. We hebben nu als eerste, wat we eigenlijk net begonnen, hebben we uitgezet het plan wat voor Europan is gemaakt 2 jaar geleden. En dat gaat over hoe kunnen we de makers hier in het gebied houden en hoe kunnen we ook zoveel mogelijk samenwerken. Nou, ik hoop altijd weer op verrassende nieuwe oplossingen. Eigenlijk oplossingen waar anderen ook van zeggen, hé, maar dat is leuk, als we dat samen gaan doen, dan komen we verder. Wat vind jij nou dat bewaard moet blijven in dit gebied? Een stad heeft rauwe randjes nodig, dus ik hoop dat het niet te gepolijst hier wordt. Kruispunten zoals de citrusveiling en de gashouder. De gashouder hier vind ik wel heel interessant. Vanuit architectonisch zicht denk ik dat het een icoon is voor dit gebied. Helemaal op de punt is het katoenveemgebouw. Een fantastisch gebouw wat nu toch een beetje aan het wegrotten is. En het zou fantastisch zijn als dat weer echt in waarde hersteld wordt. Ik hoop vooral dat studenten, net als wij, gewoon enthousiast worden zeg maar, over dit gebied. Want dit is echt een uniek stukje Rotterdam. Waar de haven echt de stad nog raakt. En dat soort plekken worden echt zeldzaam. De opgave van de toekomst is hoe wij eigenlijk op een heel andere manier kunnen samenleven. En hoe we het zo kunnen doen dat we
een ander sociaal systeem hebben, dat we op een andere manier onze energie gebruiken. Eigenlijk moet alles anders. Voer het gewoon een keer uit en kijk dan naar de resultaten die daaruit komen. In plaats van dat je al die plannen afschiet op de tekentafel.